heb in de opleiding gedaan popsessiemuzikant. Met als hoofdinstrument basgitaar. Wat ik dus onder andere doe, ik speel in band Lefty Soul Connection. Het is een heel erg toffe band, het is een rauwe funkband. Daar doen we heel toffe dingen mee. Ik speel daarmee praktisch door heel Europa. Ik ben getekend bij Top Notch. En daarnaast speel ik basgitaar bij de band van Dio, dat is een Nederlandse rapper. En de afgelopen jaren ben ik eigenlijk overal wat je kan verzinnen geweest. Lowlands geweest, Notchy Jazz 2 keer gestaan. Ik heb zelf voor deze opleiding gekozen omdat ik was ook op andere plekken toegelaten. Maar hier kreeg ik het meeste kans om het te ontwikkelen. Ze hebben hier hele goede docenten. En ook een hele prettige sfeer van mensen gunnen elkaar wel. En dat miste ik een beetje op andere conservatoria. Je kan terechtkomen in bandjes. Je kan gaan lesgeven. Je hebt hier ook de minor voor muziekopname. Dus je kan in studio gaan werken als engineer. Als je een beetje aanleg hebt, kan je als producer gaan werken. Het leuke van bassist spelen of bassist zijn vind ik dat je de link bent tussen het ritme en de harmonie. En eigenlijk ben je zowel van de melodie als van het ritme ben je een soort van de basis. Ja, het is helemaal te gek. Ik geniet ervan.